DJ. Aha. Soldaten, kom uit Leeuwarden hier ook. Yeah. Eerste impressie voor jullie. En voor jullie natuurlijk. Ook nog. Je krijgt Bass. maar één kans voor een eerste impressie. Je krijgt maar één kans. Je krijgt maar één kans. Yo. Bring it. Iedereen, yo, what uppers. What uppers? Het was een tijdje stil, maar nu luid ik dan toch de klokken. Ik ben er blij betrokken met mensen die voor me knokken. De belofte die ik maak, Is er eentje zonder de kosten. want ik hou er rekening mee. Real, recognize real, je kan op me rekenen. Ik maak gebruik van mijn skills en ik ben origineel. Ik werk met principes, ik vertel de waarheid omdat ik niet hou van liegen. Ik geef liefde, neem liefde, delen met een ander en respect groeit. Liefde bloeit, geef het een paar kansen, want niet alles kan in één keer lukken. Plukken de vruchten van, ontsnap de drukte, even ontspannen, worden gelukkig van. Kijk wat je overbruggen kan met muziek aan je zijde. Ik stap in de cijfer, ben hier om te blijven. Het draait om respect, maakt niet uit wat ik zeg. Nee, het gaat om wat ik doe, homie, einde gesprek. Crisis. Yeah. Ja, we maken korte metten met niet zeggende rappers die de scene verpesten. Een goede 16 van een MC wekt mijn interesse. Het blijft een uiting van je mening, maar het probleem is te veel muziek leidt aan een gebrek aan betekenis. Nou wacht eens eventjes, al die fake shit, geen wonder dat ze zeggen dat hip-hop niet meer een leven is. Maak een berekening wanneer het even tegen zit. Wanneer je rock bottom hit, wordt het alleen maar beter, kid. Dus leren van, groeien door en steek er iets van op. En zie je kans, grijp hem niet, maar duik er bovenop. En geef het niet meer op de kleine centje hoop. Brengt je licht in de duisternis wanneer je door het donker loopt. Sommigen worden boos en horen het aan met ongeloof. Ik sta achter mijn woorden, al is het voor een hongerloon. Kom in de zone terecht wanneer ik mijn woorden zeg. Behandel je met respect, ik hoop dat je dat beseft, homie. Yeah, DJ Crisis op de cut. Yeah, Jesus. Check it out, voor die Crisis doet daar ook. Voor de mensen die mogen best meedoen. Yes. Eerste impressie, soldaten. Deze track komt trouwens van de plaat Straight Up Tape. Die tape gaat nog uitkomen. Georganiseerd door DJ Crisis. Sander in het publiek die heeft er ook aan meegewerkt. En eerste impressie, soldaat.